Op de Schelling verenigde zich vandaag een groep Europese eilandbestuurders voor een speciale bijeenkomst. De vertegenwoordigers kwamen samen om een dringend en universeel probleem aan te pakken: de wooncrisis op Europese eilanden. Het probleem met wij zijn heel groot op eilanden. Er is er wel een heel soort toeristen al dit in de zomer. We met die al hier wezen. Nou, dat gaat nog, maar dan ik naar alle mensen die er werken. Tweede woningen die opgekocht worden, al die problematiek. En dat doen we in Europees verband om van elkaar te leren. Dus juist dat een hele soort eilanden in Europa met hetzelfde probleem te maken hebben. En als FNP binnen wij lid van de EVA. De EVA is de koepel van minderheidspartijen in Europa. Nou, er zijn een heel soort, die hebben wel eilanden in hun groengebied. Of binnen op hunzelf al een eiland, zoals Corsica of Sicilië bijvoorbeeld. En die problemen spelen ook op de Schelling. Volgens de wethouder heeft een bijeenkomst zoals deze dan ook echt meerwaarde. We hebben dus een hele beperkte ruimte waar we kunnen bouwen. En als we dan een plekje hebben waar we denken dat we kunnen bouwen, lopen we aan tegen regelgeving die het bouwen aan zich weer zouden kunnen beperken, zoals de stikstofdepositie. Dus dan blijft daar heel weinig van over. Dus dat zijn wel zaken die we graag in Europa en in de provincie Nederland, Den Haag willen beleggen. Van jongens, denk erom, wij zijn hier heel beperkt om te kunnen bouwen. Help ons om de gaten te vinden, om de ruimte te krijgen om wel te kunnen bouwen. Want wij hebben die woningen nodig voor onze inwoners. Ja, nou, liep het nog wat vier voort omdat we eerst bij de Tweede Kamerverkiezing zitten. Maar de verkiezingen voor Europa komen er echt al on, hè? Takom hier. Is het net een soort van verkapte verkiezingsstunt dit, hè? Nou, dat weet ik net. Ik ben net van de EVA, maar de EVA is mezelf wel dwaande met de verkiezings. En die had ik een verkiezingsprogramma, een manifest, en daar is wij en ik heel wichtig in. Ik moet zeggen dat ik wel op afstand daarvan sta. Dus hoe dat correct al hier gaat in Brussel, dat weet ik net. Je bent er wel tevreden door deze dag? Ja, vanzelfs. En het is voor elke niet een goed om zien te laten dat we heel actief dwaande binnen met wij.